De realisaties die genomineerd zijn Atelier Vens van Bellen met een groepswoning in het Gebouw te Gent. BCF Architecten voor de woning Middag te Halle. En Ono Architectuur met hun woning in Waasmunster. En de laureaat Yves is... Et le lauréat pour le prix Velux 2013 pour l'utilisation originale de la lumière du jour en architecture is BCF Architecten voor hun woning Middag te Halle. Oké, maar ik heb het uit handen van Yves Sotio. Waar zijn jullie? Niemand? Ah jawel, toch? Proficiat. En ik mag dan ook van voren plaatsnemen. Proficiat. Voor de foto. Proficiat.